Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is zondag 31 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Adin pleit voor evaluatie van nieuw burgerlijk wetboek. De voorzitter van de DNA, Ashwin Adin, heeft benadrukt dat de taak van het parlement niet eindigt bij het aannemen van wetten. Volgens hem moet ook worden nagegaan of wetgeving in de praktijk daadwerkelijk het gewenste effect heeft. Een wet is geen eindproduct, maar een fase in een cyclus, stelde hij tijdens de bijeenkomst Legal Launch Suriname van Wetboek naar Werkvloer, boek 2 BW en Governance in de praktijk. Tijdens de bijeenkomst in het Radisson Hotel gingen toeristen, bestuurders, toezichthouders en vertegenwoordigers uit het bedrijfsleven in het gesprek over de implementatie van het nieuwe burgerlijk wetboek en goed bestuur binnen organisaties. Adin gaf aan dat de werkelijke waarde van de wetgeving pas zichtbaar wordt wanneer deze wordt toegepast in de samenleving. Wisselvallig zondag met regenkansen en bijzondere volle maan. De maand mei wordt in Suriname afgesloten met een wisselvallig weerbeeld. Een vochtige en onstabiele atmosfeer, versterkt door de actieve intertropische convergentiezone en passerende storingen boven het noordelijke deel van Zuid-Amerika, zorgt vandaag voor perioden van bewolking, regenbuien en plaatselijk onweer. Volgens regionale weermodellen en internationale weersdiensten blijft het weer gedurende de dag dynamisch. In de kustvlakte, waaronder Paramaribo, Wanica, Camboina en Saramacca, staat de zondag met veel bewolking, afgewisseld door korte zonnige perioden. Naarmate de middag vordert, neemt de kans op regenbuien toe. Adin benadrukte: goed bestuur vraagt om actieve betrokkenheid van burgers. Participatieve democratie speelt een onmisbare rol bij het realiseren van goed bestuur. Burgers moeten niet alleen worden gehoord, maar ook het gevoel hebben dat zij daadwerkelijk hebben bijdragen tot de totstandkoming van beleid en wetgeving. Dat benadrukte de voorzitter van de DNA, Ashwin Adin, tijdens de presentatie van het boek Het Belang van Governance van auteur Filia Kramp. De boekpresentatie en de symbolische overhandiging van het werk vonden op zaterdag 23 mei 2026 plaats in het gebouw van het Nationaal Archief Suriname. Het boek behandelt verschillende aspecten van goed bestuur en de betekenis daarvan voor de samenleving. In zijn toespraak gaf Aldin dat momenteel wordt gewerkt aan een conceptwet inzake goed bestuur. Volgens hem vormt participatieve democratie een essentieel onderdeel daarvan. Beelden van Neymar geven Brazilië weer hoop richting WK. Er is opnieuw hoop ontstaan binnen het Braziliaanse kamp na de verrassende verschijning van sterspeler Neymar op de training van de nationale ploeg. De aanvaller van Santos FC werd lachend en ontspannen gezien op het trainingscomplex Graya Comari in Teresópolis, ondanks een spierblessure die zijn deelname aan het WK 2026 in gevaar brengt. Neymar kwam met een graad 2 spierscheur in zijn rechterkuit en kreeg donderdag te horen dat hij 2 tot 3 keer weken uit de relatie zal zijn. Toch verscheen de nummer 10 voor het eerst sinds zijn aankomst bij de nationale selectie op het trainingsveld, waar hij lichte oefeningen uitvoerde en zichtbaar contact zocht met stafleden en ploeggenoten. Luis Suarez gaat niet mee met Uruguay naar het WK. Marcelo Bielsa heeft de selectie van Uruguay voor het WK bekendgemaakt. De bondscoach heeft zich zeer slecht nieuws voor Luis Suarez, die niet geselecteerd is. Het aantal deelnemers aan de mondiale eindtoernooien blijft daardoor steken op 4, waar Ronald Koeman ervoor koos Memphis Depay te selecteren en Carlo Ancelotti het besluit heeft genomen om niet aan geheel fitte Neymar mee te nemen met Brazilië, zit Bielsa niet te wachten op Suarez tijdens het WK. Het besluit is enigszins opvallend, daar de keuzeheer slechts kan beschikken over 3 volwaardige aanvallers. Bovendien heeft Suarez in de laatste 6 wedstrijden een basisplek gekregen bij Inter Miami. In die duels was de spits lief viermaal trefzeker. Onder meer Ronald Araujo
Fernando Muslera, Federico Valverde en Darwin Núñez zitten wel bij de definitieve selectie van Uruguay. Kampioen Arsenal gehuldigd in open bus. Zaterdag vloeiden de tranen nog rijkelijk bij Arsenal. Zondag keren de lachende gezichten terug. De landskampioen van Engeland liet de Premier League trofee zien aan de fans in een bustoer door Noord-Londen. De verloren Champions League finale werd daarmee even vergeten. Zaterdag kregen Mikel Arteta en zijn ploeg de ideale mogelijkheid om er helemaal een droomseizoen van te maken. In de eindstrijd van de Champions League namen de Gunners het op tegen Paris Saint-Germain, daar na strafschoppen te sterk bleek. Een domper, maar die werd een dag later even naar de achtergrond gedrukt. De Premier League werd namelijk wel gewonnen. En na om dat feest nog eens goed te vieren, stond zondag een tour door Londen op het programma.